Beelden van de volk. Het speciale van dit evenement is, we blijven gewoon. We zijn geen deftige mensen met balhoedjes op. We hebben een gewone eerlijke wedstrijd, een manwedstrijd. En we hebben een gigantisch gezellige boerderij met alles op en rond. Dit hier heeft de opzet een beetje oorsdien. En dat had met name te maken met het feit dat je hem redelijk intree heeft, maar dat zijn oren zetten dat er grotere activiteiten binnen op een midje. Waarom neemt dat zo in? Ja, die boerderij die leent ervoor om daar hele leuke attracties te houden. En alles wat je Joden toch presenteren willen, dat kost centen. En op een gegeven moment, zei eerlijk maar bewijzen, we kunnen het net meer om een afdwaan. En die willen toch een showprogramma en een tapdij waar we op een plank zetten, op een grijden zetten. Van heb ik jou daar. Dus vreeg je de mensen voor 3 dagen paardenfeestjeren, vregen we op de steurs een liedje bijdragen van een tientje per persoon. Ik vond het een hele grote gok toen ik het van tevoren deed, maar toen ik hier het terrein op rennen kwam, dacht ik van, het kon nog wel eens drokker wezen als orenjaren. De gok had het wurgwest dus. Ja, natuurlijk, het had het nog nooit zo druk geweest, voor ons gevoel. Het komt natuurlijk echt door het kostelijke waar. Maar het is echt zo, hier in Dokkum geworden, daar zijn de mensen absoluut niet krenterig. Tuurlijk, er zijn altijd criminelen die benauwd zijn dat ze een euro te vol ergens betalen. Maar nee, wie ziet het, gewoon ziet het van u ziet het er wel een beetje doorheen. Maar dat is dus 100 patentafel. Je hebt meer mensen als ooit tevoren.